Ja, goeiemorgen, welkom alweer. Nou, daar is er dan de Frieske Top 1000 en dit staat op nummer 1000. Hier is Ernst Langhout. We zullen je draaien in een weekend, dus we gaan daar en achterom. Hoors dan wordt hem dat net. Mijn leuke presentatieteams, jongens en nachts. Een beetje amateurs wil ik net zeggen, maar vrijwilligers uit de organisatie die het echt eens een keer leuk liep om te germen met een professionele presentator. Want het zijn altijd duo's een deel van die listen te presenteren. Uw directeur die presenteert ook een paar hoekers mij. De vrouw van de Bali doet dat. Er worden ook alweer ludieke acties houden. De postercoaster, we gaan naar Hurgriep, naar Willem de Vries en de Hoenekop. Willem. Ik zit op dit stuit in Hoes, heel gezellig trouwens. Ja. Maar die posteractie maar even mij hoor. Ja, zeker. Ik kwam voorbij op Twitter en ik denk, hing dat ding even op. Ja, nou we zeggen hem hingen. Ik nou, je mag maar even hoorsteken. Doch de poster achter de rutten. Wij komen de hele weekend nog deel van prijzen uit te delen en mijn privéconcerten. Dus wat dat wel belangrijk, succes. Hing je dat ding op. Bij het luisteren naar de top 1000 kun je alvast wat ideeën opdwaan voor de top 100. Het stemmenjeffer begint sneun. De top 100 wordt traditioneel op Artiest Day uitgestuurd.